Net schrikken. Goeiedag. Ah, hallo? Ja, je bent al in de est, Sjuk. Even wat opredden. Mooi toch? Je praat Fries, maar nevens mij ben je ook geen Fries. Dat ben ik net, nee. Hoe zit dat? Hoe zit dat? Ik kom oorspronkelijk uit de Bollenstreek. En we gaan keuze maken om daar wij. Al in 1973. Dus. En waarom? Omdat Friesland zelf te mooi is. Ja. Ik heb mijn eigen praktijk. Ja. Energetisch therapeuten. Vaak geef je zeggenschap over jezelf weg. Je geeft een stukje vrije wil op. Terwijl je mag wezen wie je bent. En of je nou klein bent, groot, dik of dun. Ieder mens is waardevol. En dat weer terugvinden van eigen kracht. En weet je van, dat je werkelijk goed bent zoals je bent. Ja, dat is wat ik mag doen. En dat werkt gewoon heel fijn. Dat vind ik gewoon heel prettig. Hoe ben je er mooi in aanraking gekomen? Nou, trom mijn eigen toekeltam. Nou, ja, dat is zo'n heel verhaal, allemachtig, jongen. Toen ik ga je vast in het pad vertellen. Ja, nou, toen ik liets weer ben, ik ben 2,5 jaar ziek geweest. En in die tijd, dat weer heel nuver, toen weer ik jong. Toen zei ik van, ja, maar als ik eens beter ben, dan kan ik mensen beter maatje. En toen dacht ik, nou ja, dan ben je nog een hier. Dan denk ik van, hoe kom je erbij als je grutter bent? Ik denk, nou, voor arts studeren, hè, dat is dan wat je zo kan. Maar dan op een gegeven moment kom je tot ontdekking als je je handen ergens oplegt of zo. Dat men zegt van, wat gebeurt er nou? Maar ik was 3 dagen doodziek. Dus dan heb je weer, ja, dat is een heel verhaal, jong. Maar dan ga je merken wat energieën zijn. Dat je energieën over kan nemen van een ander, maar ook kan geven. Maar begreep je dat? Ja. Vanaf het begin al, wat er gebeurde? Ja. Maar het was wel om leer daarmee om te gaan. En begreep om jou in dat? Ja, want het liep. Maar het accepteert wat je. Ja, gelukkig al. Gelukkig al. Zelf in het Lietse dorpje. Ja, dat is geen probleem. Nee, dat is wel leuk. Zo.